Ja, ja. Goed zo. Goed zo, Teije. Ja, cool, hè? Hij is echt een goede dier, Teije. Goed zo. Nog een keer? Steen. Nou krijg je het. Oh, jammer. Ja, hij filmt nou en dan vast deze maar erbij. Dan een stem, jongen. Ja, heel goed. Nou, het begint weer heel mooi. Ja, misschien is het nog iets te heet voor deze. Ja. Om het natuurlijk iets te geven. Haast. Oh, hij loopt er nog op. Ja. Hé. Hey. Wat die jongen? Oh. Hij vond het zo spannend. Hé. Hey. Vind je het nou vet stoer dat het lukt is? Ja. Wat zei het? Vind ik vet leuk. Vind je dat leuk? Dat vind ik wel heel leuk. Nou, ik heb wel vaker dan, hé. Ja. Zo. Doe dan. Zo, Rein. Yes. En dat zit dit, ik ken maar iets erop. Ja. Oh, ik weet net dat ik alles erop heb. Spidey is slim. Ja, ja, ja. Dat zit het heel. Nog één keer? Iets min. Dat is Spidey tik. Dat kan trouwens zijn. Nou, het is een lekker in het zand. Spidey? Joeken. Joeken. Glendy, kom eens. Don't bite it.
Daisy, Spidey, and Peach. No, I don't have any more. Sorry. Saly, Elvis en Yfke. Yfke, bellen. Hey. Boefke. En Blomke. And I need Risey. Risey. Bella. Okay, finished. But he don't like it. Yick. Yfke. Bye. Hi. We go to the clinic again to get Reintje home because Reintje is ready. We know what's wrong with her leg, and maybe they can explain a bit more there, but otherwise I explain later because I don't know yet either. Nog zo nog wat vertellen? Wat gebeurt dat dan gewoon in het Engels? Ja, you can try. En hinder? Dat is een horse. Wat? Ik moest het even duidelijk in de telefoon. Een horse. A horse. There's Reintje again. Nou, hebben we Reintje weer in de karre. There she is again. Hey. Gelukkig is het Reintje net droog nou. Nee. Toch? En dat Reintje het soms zich wel. Ja? Hey Reintje. Kom maar. Terug. Goed zo.
Reintje, Saly en Elvis. Hey Yfke. Boefke. Lampke en bellen. En Risey. Hey Boefke. Bellen. Teije, Ja? wat dorst? Maar dat is niet makkelijk. Oh, cool. Goed zo. Dit is beter, hè? Nee, niks ervan. Reintje. Hi. I want to tell you what's wrong with Reintje. Finally, I know. Hello? No, she don't want me to tell it. Reintje? Nice. Over here is more grass. Hey, goed zo. Goed zo. No. Okay, I do it this way. They made an MRI scan of her right front leg, and on the lowest part, so over there, and over here you have hoefgewricht. Maar dat kraakbeen van het hoefgewricht is beschadigd. Oh, ze wil rollen. Hé, dat is even lekker. Hé, goed zo. En het is maar de vraag of dat weer beter wordt. Want herstellen van kraakbeen
is vrij lastig. Dus we hebben haar weer inspoten met PRP. Dat helpt haar om sneller te herstellen. Altijd herstelt. Maar ik ben benijd. Maar het is dus maar de vraag als het weer beter wordt. En hoe lang het nog duurt. En ik heb vragen van, doe ik er alles aan? En dat zei hij van, wow. Ik jou had ik de medicijn die ik eerst altijd aan uniek joeg. Om ja, haar te ondersteunen. Dus ik hoop dat het weer beter wordt. Hey. But for now I'm very happy. She's not bothered by the weight of her belly. Is the foal moving? Elvis. Hi Saly. Okay, sorry for my bad English. And I do have it in my head, but I can't say it. Maybe later. Oh my god. What is that? Hey! Hey! You have to go there too. Come. No. Oh, please, please, please. Yes. Look. Hey Rob. Maybe you can go out. This may be better. Hey. Kom. Okay, I don't know. Hey. Hey. Hey Rob. Whoa, how cute. Okay, that's Belia with a baby. And with the dad, Rob. It's really just born. I call boefke. Dat stuk er al naast. Grappig. Ik slap even mooi. Oh, dat is hier al een stijl. Ja. Oh, dat is in de mini heet. Ja. Dat is echt krekkenboord, nog net. Ja, het is nog weird. Ja, Rob. Ja. Goed zo. Nou. Dat is goed.
Het is het eerste beest wat lichter is dan Kiki. Ja, nog wel. Hey Rob. Okay, here's Rob. And now we get the others. Just wait a moment. Duits. Disco. Dankjes. Oh, cutie. Rob en Duits. Okay, Rob was here, but he jumped over it. So that's why we put them in those stalls. Hey. And I think they can stay outside tonight. I think it's okay. Because it's very hot. And yeah, horses can stay outside now. And I always think they can go inside, and I give them some pellets, and that's how I think. But yeah, it's a horse, so they can stay outside. This is Boefke, Yfke, Risey, and left is smaller, so that's Blomke, and right, Bella. So good night. And the ponies can stay outside tonight. Well, they don't mind. No. If there's something to eat, they are fine with it.